Dit is PNN Vandaag, met vandaag. PVV met afstand de grootste partij bij de verkiezingen, ook hier. Wie zal de grootste partij worden in Nederland? Dat is de grote vraag. En wie gaat er zo meteen de minister-president afleveren om in het torentje plaats te nemen? Wij dachten, we hebben hier een prachtige plek hier bij de Hofvijver. Maar op de achtergrond het torentje. Maar ja, deze keer is het torentje en misschien is dat wel illustratief nog niet verlicht. We weten nog niet wie dat gaat doen, minister-president zijn. Dus dat zullen we even moeten afwachten. Ik kan u wel verzekeren, één ding zien we vanaf hier wel. Dat is namelijk de Grote Kerk. En daar gaan we zo meteen naartoe, want tegenover de Grote Kerk heb je het Nutshuis. En daar komt het CDA bij elkaar, onder aanvoering van Henry Bontebal, om te kijken of zij de peilingen misschien toch verrassen en meer zullen krijgen in de Tweede Kamer, meer zetels, dan dat ze op voorhand dachten. Groot verlies voor het CDA, geen zetel voor Malou Abzeel en panningsondernemers steunen opnieuw een goed doel op Black Friday. Dit is PNN Vandaag van donderdag 23 november. Goedenavond. De Partij voor de Vrijheid, de PVV van Geert Wilders, is de grote winnaar geworden van de Tweede Kamerverkiezingen. Tot grote verrassing van velen, zo'n grote winst had men niet verwacht. Jury, de uitslagen in onze gemeente. Ja, Bart, dat klopt inderdaad. We hebben dat natuurlijk allemaal nauwlettend in de gaten gehouden. De uitslag, nou, die is binnen. Gek genoeg begint het grafiekje onderaan, maar wij pakken hem gewoon bovenop natuurlijk bij de grootste partij. De PVV gaat van ruim 15% naar 34% van de stemmen in Peerlemaas. Want daar hebben we het in dit geval natuurlijk over. Dus ook hier veruit de grootste partij geworden van de gemeente. Dat geldt dan uiteraard niet voor de VVD. Al blijven ze nog wel op een keurige tweede plek staan. Maar daar toch een verlies van bijna 10%. Nieuw Sociaal Contract deed het hier op zich ook niet onaardig voor de eerste keer. Komt uit op 14% van de stemmen. BBB gaat van 2 naar 8%. Ook dat is natuurlijk een aardige vooruitgang. GroenLinks-PVDA-combinatie, daar zit niet zo heel veel verschil in ten opzichte van de vorige verkiezingen, waarbij PVDA en GroenLinks toen nog natuurlijk apart gerekend werden. Maar goed, van 7,3 kleine winst naar 7,9%. CDA dan, dat gaat van 17,9 naar 6%. Dat mag je een aardig verlies noemen volgens mij. D66 gaat van 11% ruim naar 4,5%. Dus ook bij de Democraten daar een behoorlijke fors verlies. De Socialistische Partij gaat van 6 naar 2,7%. Ook dat is dus best wel een aardig verlies. En dat zien we ook terug bij Forum voor Democratie. En bij de Partij voor de Dieren. Forum gaat van 5,1 naar 1,5%. En PvdA levert 1% in ten opzichte van de vorige verkiezingen in 2021. Dit was de top 10 van Peerlemaas. Kijken we nog even naar de overige partijen. Dan zien we dus ook hier nog trouwens staan Partij voor de Dieren van 2 naar 1. DENK gaat van 0,4 naar 0,8. Dus dat is toch nog een klein 0,5% groei voor DENK. Ja, 21 levert dan wel weer in van 2,8 in 2021 naar 0,7 bij de verkiezingen van gisteren. En bij 50PLUS zien we een gelijke trend ongeveer, al zaten die natuurlijk wel op wat minder zetels. Van 1,3% van de stemmen ten opzichte van 2021 gaan we nu dus naar iets meer dan 0,5% bij deze verkiezingen. Volt, daar zit ook niet zoveel verschil in, van 1,2 naar 0,6. BVNL, Belang voor Nederland, daar was in ieder geval niet heel veel op gestemd tijdens de vorige verkiezingen. Nu 0,6% van de stemmen voor BVNL. Splinter, dat zijn hele kleine verschillen zoals je ziet, van 0,2 naar 0,1. En ChristenUnie van 0,4 naar 0,1. Dat waren de uitslagen in Peerlemaas. Natuurlijk hebben we ze van Bezel ook nog even om een rijtje gezet. Dit is de top 10 en ook daar zitten niet heel veel verschillen in. PVV gaat daar van 18 naar 36,5% van de stemmen. In lijn dus met de landelijke trend. Nieuw Sociaal Contract 14% van de stemmen. VVD 13,5% iets meer. Komt van 22,5%. Dus ook daar weer een verlies. GroenLinks-PVDA van 9,9% bij de vorige verkiezingen. Ook dan weer gecombineerd toen ze nog losse partijen waren. Gaat nu naar 11,2%. Iets harder gegroeid dus dan in Peerlemaas. De Boer-Burgerbeweging van 1,1% naar 4,7%. Het CDA heeft 4,2% van de stemmen gehaald tijdens de afgelopen verkiezingen. Betekent dus ook wel
alweer een verlies. Dat zien we ook weer bij D66 van 12,3 naar 4% van de stemmen. En kijken we dan naar de onderste helft van de top 10, dan zien we dus dat de SP inderdaad heeft ingeleverd van 7,2 naar 3,5%. Forum van 5,6 naar 1,9 en Denk tot slot hier van 1,2 naar 1,4. Die verschillen zijn dus wat kleiner. Dan gaan we weer naar de overige partijen. Dat zijn er een beetje die op zich niet zo heel erg veel, die nog in ieder geval een 0,1 fractie procent van de stem hebben gekregen. Partij van de Dieren van 2,5 naar ruim 1%. Volt van 1,2 naar een kleine procent. 50PLUS gaat van 1,8 naar 0,8. Levert dus ook een heel procent in. En Ja 21 moet ook genoegen nemen met minder dan dat ze hadden. 0,6% van de stemmen ten opzichte van 2,2% tijdens de vorige verkiezingen. Ook hier BVNL een half procentje van de stemmen gekregen. En ChristenUnie levert een half procentje in van 0,6 naar 0,1. Dat waren eigenlijk, Bart, de belangrijkste uitslagen van de vergrote verkiezingen natuurlijk van gisteren. En wat dat betreft unaniem Wilders ook hier de grootste in Peelemaas en in Bezel. Dankjewel, Jori. Mulo Abstel met het CDA krijgt dus een grote klap. De partij zakt naar 5 zetels. De Helse reageerde gisteravond. Het is een hele verrassende uitslag tot nu toe. Ja, dat kan niet anders zeggen. Die 4 tot 6 waar wij op gepeild stonden, dat komt wel uit. Helaas, uiteraard had ik heel erg gehoopt dat wij op een hogere exit poll uit zouden komen. Maar met name de 35 zetels voor de PVV die nu in de exit polls komen, ja, dat is echt een hele stevige en ook wel verrassende uitslag. Ja, en het verschil met de nummer 2 is heel erg groot. Hè? Is groot, ja. Als je naar de Partij van de Arbeid GroenLinks kijkt, ook daar zit toch nog wel een verrassing in. Hè, dat de VVD toch echt wel echt ook is achtergebleven. Maar met name die PVV, dat is echt giga. Zag je dit aankomen? Nou, je zag de laatste dagen wel natuurlijk, dat daar de beweging in kwam. Waar vorige week nog de beweging bij het NSC van Pieter Omtzigt zat, zat hij nu heel duidelijk in de PVV. Je weet gewoon niet wat het wordt. Hè? Je gaat zo'n dag in. Je weet niet wat het wordt. En dat geldt voor iedereen in Nederland. Alleen voor degenen die meedoen is het natuurlijk net een tikkeltje anders en spannend. We zullen zien. Hè? Zag je het aankomen? Nee, je hoopt uiteraard op een betere uitslag. We weten natuurlijk dat wij een moeilijk vaarwater zetten. Maar ik moet zeggen, de nieuwe generatie kandidaten hebben een hele mooie campagne gevoerd. Met een positieve spirit, zeg ik even, ondanks weten waar we vandaan komen. Ja, de peilingen gaven er al een beetje aan. Ja, de resultaten van de peilingen zie je nu ook terug voor ons in de exit polls. Het is natuurlijk afwachten dadelijk. Het kan 1 of 2 zeteltjes schelen, maar daar moet je het mee doen. En ja, ik ben gewoon heel teleurgesteld in deze uitslag, omdat ik echt gehoopt had dat er meer in zat dan die 5 zetels. Maar het is wel een rare mix waarmee ik hier sta, omdat ik tegelijkertijd heel trots ben op deze partij. We hebben de afgelopen 14 weken een hele positieve campagne gevoerd. Met geen intern gedoe, met alle neuzen dezelfde kant op. Met zoveel trotse kandidaten die zo hard gewerkt hebben. Ook als ze op plekken stonden die niet verkiesbaar waren. Dus het is een rare mengeling van enerzijds enorme teleurstelling die misschien juist wel groter wordt door dat andere feit. Namelijk dat er zoveel energie weer in deze club zit. En dat geeft mij ook hoop wel voor de toekomst. Dit is niet het laatste wat u voor het CDA hoort. Dit is denk ik ook een start van een nieuw begin. Ja, u gaf het al een beetje aan, al die vrijwilligers. De stemming is helemaal goed. En nou hebben we niet zoveel ervaring dat we bij deze bijeenkomsten zijn. Maar het applaus was wel veelzeggend eigenlijk. U heeft zich in de afgelopen tijd wel populair gemaakt binnen het CDA. Voelt u dat ook zo? Ja, dat voel ik heel erg. Populair, alsof je dan een soort popster bent. Zo voel ik het niet. Ik voel het als steun voor mijn verhaal en steun voor de ploeg die ik bij elkaar heb gezet. Want dat komt samen. Het is natuurlijk ik als lijsttrekker, maar ook het verhaal wat we neerzetten met de jonge mensen die daarbij horen. Boodschappen en boodschappers horen bij elkaar. En ik denk dat mensen dat zien en ik denk dat mensen zien dat wij weer een team vormen. Die niet met intern gedoe bezig is, maar die met ons eigen verhaal fier naar buiten gaat. En dat gaat zich uitbetalen, maar dat heeft ook even tijd nodig. Nou, deze uitslag laat zien dat wij teleurgesteld zijn. Maar ik heb wel ook wel toch veel energie om hiermee door te gaan.
Zoals het toch nu naar uitziet, komen er na deze verkiezingen 11 Limburgers in de Tweede Kamer. Uit de regio is dat Weertenaar Geert Gabriels voor GroenLinks-PvdA. Wendy van Eijk uit Weert is wethouder in haar woonplaats en mag ook naar Den Haag. En of het bij deze Limburgers blijft, zal de komende weken nog blijken. Want kandidaten met veel voorkeurstemmen kunnen nog doorschuiven. Ook zullen er straks tijdens de kabinetsformatie nog mensen doorschuiven, omdat andere Kamerleden een portefeuille als minister of staatssecretaris oppakken. Mlu Abzil heeft op dit moment nog niet voldoende stemmen. Zij reageerde gisteravond. We wisten dat dit aan zat te komen. We wisten dat wij geen 15 zetels zouden halen die we hadden. Wat wij ook weten met elkaar is, dit is doorbouwen. Hè? We staan nu historisch laag, zoals jij zegt. Maar we hebben ook met elkaar geconcludeerd. We hebben weer de goede energie, het goede verhaal. Een lijsttrekker die er staat. Een hele eigen authentieke stijl. Dus dat het vanaf nu weer bouwen wordt. Nou, die overtuiging zit er ook. Dus de weg gaat omhoog. Die overtuiging is er en die zal hier ook bij ieder zijn. Ja, en zelf heb je heel veel gewandeld vanuit IJssel naar Mook. Nu zijn we hier in Den Haag, hier vlakbij de Grote Kerk. Hier zou het moeten gebeuren. Hier moest eigenlijk, normaal zit je in de top 10 wel vrij safe binnen het CDA. Ja, het moet zuur zijn. Ik bedoel, ik zie altijd een glimlachende Malou, maar het moet ook een beetje zuur zijn. Ja, zuur. Ik weet niet of zuur het goede woord is. Het is gewoon wel teleurstellend. Het is teleurstellend voor onze partij. En ik vind het ook teleurstellend voor het land dat er zo'n uitslag is. Ja, want die afstand naar Den Haag toe, heeft Wilders dan niet in zekere zin van geprofiteerd? Nou, die is er. Die wordt ook gevoeld. En ik denk dat Wilders daar voor een deel een antwoord op geeft. Maar je zou zo graag willen dat die afstand wordt gevoeld, terecht ook gevoeld. Hè? Dat heb ik ook heel veel teruggehoord in die wandeling. Eigenlijk overal hoor je dat. We zijn overregeld, de afstand is te groot, we worden onvoldoende serieus genomen. Dus dat speelt heel, heel sterk. Maar de vraag is natuurlijk altijd, wat is het antwoord? En ik geloof dat het antwoord altijd verbindend zou moeten zijn. En met elkaar. En dat je het samen zou moeten oppakken. En daar blijf ik van overtuigd. Ik heb Malou enorm geholpen. We hebben een heel mooi campagneteam gehad. Ook met een positieve spirit. Ik denk dat je altijd met positieve blik op terug kunt kijken. Maar zoals de exit polls er nu uitzien, helaas gaat dat niet lukken. Ik had graag vanuit Pela Maas een stokje overgedragen aan Malou. Want Malou is een kei van een vrouw, zeg ik even, die het heel goed had gedaan als ze erin was gekomen in de fractie. Daar ben ik van overtuigd. Ja, van u houdt het hier op in Den Haag, hè? U gaat uit de Kamer. Wat gaat u doen? Weet ik nog niet. Ik heb voor mezelf besloten, ik help Malou tot aan 22e, dat is vandaag. 5 december is Sinterklaas, maar dat is ook de afscheid in de Tweede Kamer. En dan ga ik even op resetknop drukken en dan neem ik even tijd om goed over na te denken wat ik weer wil. Ik heb veel energie en ik heb echt wel zin weer om iets anders te gaan doen. Ik ben 53 en na de Tweede Kamer is er ook weer een ander leven. En het is een tijd van komen en een tijd van gaan. Tot zover de verkiezingen. Ander nieuws. Dit weekend is het weer Black Friday. De kans om koopjes te scoren. En om het nog aantrekkelijker te maken, wordt er door de Panningse ondernemers geld ingezameld voor het goede doel. Opnieuw zetten de Panningse ondernemers zich in voor het goede doel tijdens Black Friday. Dit jaar wordt er geld ingezameld voor de speelgoedbank. Echt een groot succes de vorige keer. We hebben meer dan €1.300 opgehaald voor de voedselbank dat jaar, samen met alle deelnemende ondernemers. Dus dit jaar willen we het voor de speelgoedbank Pela Maas doen. Dus kinderen die met hun verjaardag geen cadeautje kunnen krijgen, die gunnen wij wel dat ze iets leuks krijgen. Alle deelnemende winkels hebben een super toffe prijs ter beschikking gesteld. We hebben een iets andere insteek dan vorig jaar. Wat gaan we dit jaar doen? Bij de vertrouwde spaarpotjes komen weer op de toonbank van de deelnemende ondernemers. Als de klant 1 euro of meer daarin doneert voor de speelgoedbank, krijgen zij een uniek loodje. Dat loodje moeten ze goed bewaren, want met dat loodje maken ze kans op supermooie prijzen. De speelgoedbank Pela Maas maakt het mogelijk voor financieel kwetsbare gezinnen om een verjaardagscadeau te kunnen bieden. En aangezien we nou bijna in de decembermaand, de cadeaumaand van het jaar zitten, sluit het
goed doel ook mooi aan bij deze actie. Er zijn ook echt heel veel gevarieerde prijzen te winnen voor de consumenten. Waaronder echt van een sjaal tot een tas tot een wafelijzer en zelfs een e-shopper tour voor 2 personen. Dus ja, superleuk. Wij verzamelen alle loodjes. En op woensdag 29 november zal de trekking plaatsvinden. Op 1000 Panningen, op social media, 1000 Panningen, Facebook en Instagram worden de winnaars bekendgemaakt. En mocht je prijs hebben, dan kun je de prijs ophalen bij de desbetreffende winkel. Natuurlijk willen we het record van vorig jaar verbreken. Dat we dus nog hoger gaan zitten, maar ik denk met die mooie prijzen gaat dat zeker lukken. De actie loopt van vrijdag tot en met zondag. En dat was het PNN Vandaag voor nu. Ondertussen volg je alles op onze site omroeppnn.nl en onze gratis app. Nu dwars door Limburg. Heel graag tot morgen.